Afgelopen zondag stond IJsselstein stil bij 75 jaar bevrijding. En met een kranslegging werden alle gesneuvelden herdacht. Hierna konden de bezoekers naar de Smelenhof, waar een foto-expositie te zien was en verhalen te beluisteren waren uit de oorlogsjaren. Er waren nog enkele bezoekers die hun eigen verhaal hebben. Een van hen is Jeu Smeets. Hij bracht zijn kinderjaren door na de bevrijding in IJsselstein. We zaten tussen in de boerderij, wat nou de Puttenweg heet. Dat was vroeger de Veulenseweg. En op een gegeven moment, we hadden achter in het veld, hadden we een weermachtshuisje staan. Wij noemden dat het Moffenkeertje. En in de weilanden, ertussenin, tussen de boerderij en het weermachtshuisje, daar stond een zoeklichten van de Duitsers. Om vliegtuigen op te sporen en tot die afgeschoten konden worden. En daar, aan de hand daarvan, de Engelsen toen die kwamen, die wisten dus van de hoed en de rand. En op een gegeven moment die hebben de ganse boerderij in puin geschoten. Wij zaten met z'n allen in de kelder, de buren zaten in de kelder. En op een gegeven moment, daar hebben we dus gezien dat een Duitser wou deserteren. En hij ging met de hand omhoog voor het huis staan en weer omgeschoten. Heel ten dagen weten we nog steeds niet of dat hij door zijn eigen Duitse collega omgeschoten is, omdat hij zich over wou geven, of door de Engelsen. Vader had in de schuilkelder gegraven, een soort silo met wat dek op en een beetje takken, schansen en weet ik nog wat allemaal meer. En op een gegeven moment zaten we dus met de hele bubs in. Toen kwamen de Engelsen en die kwamen vertellen, eruit hier, want dat is veel te link. Toen moesten we de straat over en op een gegeven moment door de beek. En als de dochter van de buren, die sprong in die beek, we hadden een redelijke diepe beek voor het huis. En die sprong zo bovenop een dode Duitser, die daar lag. Nou, even goed door en naar het volgende boerderij toe, waar de Engelsen inmiddels gepasseerd waren. Wij door de beek en op een gegeven moment, ik weet nog dat ik in één keer uit die beek sprong, daar lag een mitrailleurband. Ik wist natuurlijk niet wat het was, maar ik heb nooit mijn vader zo snel gezien als van de weg af te krijgen, want er was één rij vrachtwagens en jeeps en weet ik nog wat allemaal meer van de Engelsen die dus door op aankwamen. Een ander verhaal komt van Jan Michels. Hij is inmiddels woonachtig in IJsselstein, maar maakte de oorlogsjaren mee in Leunen. Mijn ervaringen zijn niet zo plezierig. Ik heb aan een bevrijding eigenlijk, ik zie niet bevrijd. Op het moment dat de Engelsen vanuit de steeg Leunen kwamen binnenvaren, ik kom van Leunen. En ik stond in de schuur te kijken en dan zien die Tommies komen. Dan zie je ergens wel blij, maar op hetzelfde moment moesten we weg. We moesten weg uit Leunen. Het werd te gevaarlijk. We zijn dus door de Engelsen weggegaan. Maar 2 dagen tevoren hebben de Duitsers mijn vader metgenomen naar Duitsland. Hij is weliswaar weer levendig teruggekomen, maar wel beschadigd. Maar wij moesten alleen weg. Onze moeder met 6 kinderen. Het jongste was een half jaar. En we zijn toen naar Maarhezen gegaan, eerst naar de steeg in Leunen. En daar stonden de vrachtwagens en daar moesten we op. En toen zijn we weggebracht naar Maarhezen, later naar Zoerendonk. En van daaruit zijn we naar Gemmert gegaan. Want daar had je moeder door een oor moeten zitten. En ja, we hadden niks. De kleinste dan had je stukken vaag suiker om zijn nek hangen. Dekkels lopen. En we hadden een kinderwagen waar het kindje in zat. En er was wat etenschrij in. Wat ze met konden nemen aan druugworst of zo wat, maar verder niks. En we moesten alles achterlaten. Dus eigenlijk achteraf niet te begrijpen dat je dan gewoon alles achter moet laten en gewoon moet gaan. Dus van huis en haard. En dan ook nog uw vader kwijt zijn. Weliswaar waren er meerdere
mensen in dat dorp waar we waren. En daar hadden we wel een beetje steun aan elkaar. Maar je wist niks. Je wist niet waar uw vader was. Je wist niet... Ja, het was oorlog. Ik was 7 jaar en dat hakte heel diep in. Naast de activiteiten in de Smelenhof konden de bezoekers per fiets, legervoertuig en huifkar in tocht maken.